Op 11 november verschijnt de grote kanon van de Frieske skietnis. In 41 thema's. Ont die tijd alle toonsjes in de Ljouwerte kranten en bij Omroep Friesland alvast een van deze verhalen over de Frieske skietnis. Er had een tijd geweest dat Friesland uitblonk in reizigen en handel. Roenom op het continent werden de Friezen verneemd als de beste skippers en keerploegen. Friezen beheersken de handel in Noordwest-Europa. De Noordzee wordt wel ontschut als Mare Frieticum, de Frieske Zee. Dat wie in de periode tussen ongeveer 450 en 900 na Christus. Op verschillende plekken in Europa had Frieske handelsposten en Lietse kolonies geweest. Het centrum liep wel Dorestad, dat uitgroeide tot de belangrijkste stad van de Frieske economie. Maar in de 9e eeuw kregen ze heel niet meer last van onvallen door de Scandinavische Noormannen. Daardoor verleerden de Frieske handelaars haar leidende positie. Om het jaar 450 heen rekent het Romeinse Rijk in verval. De Romeinen hadden haast 400 jaar lang West-Europa beheersken, maar nu worden ze van alle kanten ongevallen en loeken ze waarom achter de Alpen. Daarmee stwat ik de hele infrastructuur oerlaan in. De Romeinen hielden deze routes onder controle, maar nu de dieken en paden net goed meer onderhouden worden, verplaatst de handel hem naar het wetter. Alleenig over rivieren en zeeën kan nog lange reizen maken worden. De Friesen die door het wetter wijden, kunnen daar goed mee uit de voeten en springen in dat gat. Ze varen met haar schipjes door de zeeën van Noord-Europa en ik de Rijn op om handel te doen. De handelsreizen van de Friesen worden vaak wieken en er wordt maar lietse boten van. Er moet dus dure vracht vervierd worden, anders kennen de missies net uit. Pelzen, barnstien, wollen stoffen, glaswerk, moenestien, ierdewerk en zout worden verhandeld. Op het plak dat de Rijn hem in twee splitst, ontwikkelt hem de wichtigste uitvalsbasis van de Frieske keerpleur. Dorestad. Nou, wijk bij Duurstede. Dorestad is een strategisch belangrijk plak en de Friesen moeten haar positie hier alle gedurigen bevjochtje met de Franken. Hield dit wissel Dorestad van eigenaar. Dan is het weer Frankisch, dan is het weer Friesk. Later, in het jaar 119, valt Dorestad definitief in Frankische handen. Qua daarna krijgen de Franken een nieuwe keizer, Karel de Grote. Die verovert het gebied boven de rivieren en zak met de Friesen onder Frankisch bewoond. Karel de Grote liet hem keizer van het Westen nemen. Correct in die tijd bereikt de Frieske handel dikwijls zijn grootste bloei en wordt Dorestad hield die groter. De Friesen loeken dus wel profiet uit de situatie onder de Franken. In Noord-Engeland, Zweden en bij de Rijnlands zitten echte Frieske kolonies. En om te Friesen zoveel doel haar oer schip veert, worden ze door de Engelsen zelfs vregen om haar oorlogsvloot in de Noormannen op te zetten. Maar diezelfde Noorman maakt je uiteindelijk een eind aan de Frieske zeemacht. Dat bad als Karel de Grote stjet in 814. De Noormannen willen profiteren van de aannemende macht van de Franken en doggen hier invallen. De namen Dorestad wordt keer op keer plonderen en platbrand. Als dat in 863 voor de zoveelste keer bad, wordt de stad net weer opbouwd. De Friesen verliezen haar dominante rol in handel en schipveer. In letterdagen krijgen de Friesen nooit weer zo'n prominente positie als in die tijd. Maar de band tussen Friesland en de zee bloeit sterk. Omtrent het jaar 1000 bloeit de internationale handel weer op. Om het vier in Rusland binnen Frieske munten uit die tijd van. En dat wijst op intensieve contacten. Maar de tijd verschoot het zwettepunt van de Europese handel. Eerst nooit eerst. Van de 13e eeuw aan komt er de Hanze op. Een machtig handelsverbond dat ook Friesen deel aan had. En nog wel later, na 1600, breekt de Gouden Eeuw aan. Uit Amsterdam wordt met grote VOC-skippen de vracht doorzield. De Frieske skippers varen in dienst van deze redens op haar oude routes naar het Eerstzeegebied. Pas in de 19e eeuw zal de handel over zee definitief ophouden. Joe te dag varen de Friesen vooral nog in plezierbootjes door de Frieske Marne.